Beste Tilburgers, ik sta hier voor het spoorpark waar de afgelopen week een mooie tamme kastanje is geplant. Een grote boom, een boom die ook onze verbondenheid met elkaar moet symboliseren in deze tijd van corona. Heel veel mensen hebben het afgelopen jaar de gevolgen van corona ondervonden. We hebben mensen verloren. We hebben mensen ziek zien worden en ook weer beter zien worden. En we weten hier rondom de jaarwisseling, het is nog niet afgelopen. We moeten volhouden en we moeten zorgen dat we ook in 2021 de strijd tegen corona gaan winnen. Het zal stil worden op straat in deze tijd van kerst en oud en nieuw. De lockdown vereist dat we zoveel mogelijk thuis blijven. Maar natuurlijk, een wandeling met het gezin of een wandeling met één persoon in de stad is mogelijk. En als u wil stilstaan bij de steun aan elkaar, bij de kracht die wij als Tilburgers ook met elkaar hebben om de strijd tegen corona te winnen, dan is ook een wandeling naar het spoorpark heel goed mogelijk. En dan komt u deze mooie tamme kastanje tegen met de symbolen die ook onze strijd tegen corona weergeven. En ook in de toekomst, als we corona al lang achter ons gelaten hebben, zal dit een plek zijn om te herdenken de personen die we missen als gevolg van de coronapandemie. Namens de geloofsgemeenschappen van Tilburg wil ik alle Tilburgers een hart onder de riem steken. Juist nu de dagen donker worden en steeds korter, de coronacijfers steeds slechter worden, is het belangrijk om toch iets te hebben om naartoe te leven. Hier bij ons staat een boom, een tamme kastanje, die een herdenkingsboom wil zijn ten aanzien van corona. De wortels geven een stevig fundament aan de boom. De stam rijst stevig omhoog en de takkenkroon daarboven, die geeft de toekomst aan. Nu zijn de takken nog kaal, er zitten geen bladeren in, die zijn op de grond gevallen. Maar onder de grond kiemt, wacht het nieuwe leven om straks in het voorjaar te ontkiemen. En te bloeien en te groeien. Zo kan zo'n boom een symbool zijn van het leven dat sterker is dan al het andere. Het licht is sterker dan de duisternis. Zo'n teken van troost en hoop willen wij alle Tilburgers gunnen.